Op het bord staat dat 10 plus 10 en dan moet je gaan springen en dan zei je het. Dan vraag je van iemand welk antwoord het is en die zei dan bijvoorbeeld 20 en dan is het bijvoorbeeld goed of net goed. 20? Yes. Oorspronkelijk zien een boekrekje en ook is het gewoon springen en bewegen. Het is eigenlijk gewoon rekkenles mix met gymnastiek. En dat is wel leuk? Heel leuk. Je mag erbij bewegen en anders moet je de hele tijd stilzitten. Vanuit de hersenen komen er eigenlijk stofjes vrij als beweging is. Meteen als beweging is, wist alerter, kun je beter concentreren. En eigenlijk zijn er verschillende werkingsmechanismen. Als het langere tijd beweegt, dus als het langdurig beweegt, dan ontstaan er zelfs nieuwe verbindingen in hersenen en nieuwe zenuwcellen, nieuwe verbindingen tussen zenuwcellen. En daardoor kan die cognitie dan echt verbeteren. De band in Moernijn werkt hier nu een paar weken met het programma Fit en Vaardig. Ze meiden benamen rekensommen met het programma. Als het onder onderzoekers leidt, zullen takken hier meer Friese kwallen bij mij ondergang. Nevens de docenten in Moernijn werkt de combinatie van beweging en rekening goed. Ja, we zorgen echt het resultaat. Ja. En kun je geven wat voor resultaat had je zorgen? Dat ben je gewoon sowieso meer vaardig worden, het beklijft beter. Het bloed in de hersens hingen. En het is net zo van ja, ik had juist eraan, maar moet maak het weer op naar de ziekje, want ik weet het niet meer. Nevens de onderzoekers is benamen de verbinding tussen de lesstof en de bewegings wichtig. Je hebt krijgt in de klas jongen die zeggen wat ze doen, die zeggen de som. Ze jaren de som, maar ze vielen het echt. Want ze springen bijvoorbeeld 8 keer dat het antwoord 8 is. Dus ze vielen echt met hun lichaam wat het antwoord op de som is. En net alleen nog de band vinden de combinatie mooi. Nou, ik mijzelf graag bewegen, dus het is voor mij ook prettig. Ja.